Thea Koster tekende hier de contracten die de Friese gemeente van Takomeer verantwoordelijk maatje voor de uitvoering van de jeugdzorg. Friesland had Takomeer 160 miljoen euro voor jeugdzorg beschikbaar. Dat is 10% minder als dit jaar. Meer dan de helft van dat bedrag wordt inzet voor provinciale zorg, die kost de GGZ. Dat is 9 miljoen te min, zei Koster. Dat verschil komt omdat de reële zorgvraag anders is dan in 2012. En dat is ook logisch, want je ziet dat bepaalde vormen van zorg gewoon gestegen zijn. Nou, de minister heeft altijd gezegd, ik heb geen recentere cijfers voor jullie, beste gemeente. Dus ik betaal uit op basis van de cijfers 2012-2013. En hij heeft ook gezegd, op het moment dat er veel verschil is tussen 2015 en die cijfers, compenseer ik dat. Nou, bij ons is er sprake van een verschil en ik ga de minister ook zeker vragen om daar nog in te compenseren. Ook al is er dus te min yield voor de jeugdzorg, mensen hoeven haar, nevens Koster, geen zwaren te maken. We krijgen 10% minder geld van het Rijk dan ze de afgelopen jaren aan de zorg besteed hebben. Dus het moet ook echt wel een beetje anders. Maar ik denk dat mensen daar ook wel begrip voor zullen hebben. Maar hele grote veranderingen, zoals die soms landelijk op de televisie zijn of in de krant staan, is niet aan de orde. Wethouder Andries Eckhart, die het verantwoordelijk is voor de inkeep van de zorg in Ljouwert, begreep de onrust onder de mensen, maar garandeerde dat in zijn gemeente mensen haar zorg houden. De hulp die je nodig hebt, die krijg je. Alleen de manier waarop je die krijgt, de manier waarop je het gaat organiseren, misschien ook de manier waarop je een hogere eigen bijdrage moet doen, die gaat variëren. Maar voor iedereen die zorg nodig heeft, blijft er in Leeuwarden een vangnet.